Herken je dat? Dat je diep van binnen weet dat je wat te delen hebt met de wereld. Je hebt een passie, je hebt een missie, je hebt een purpose. Je weet gewoon, ik heb wat te delen. Maar ergens hou je dat tegen. Ergens durf je niet, zeg maar, je hoofd boven dat maaiveld uit te steken. Omdat je beperkende overtuigingen hebt die zeggen, wie zit er nou op mij te wachten? Ben ik het wel waard? Vinden mensen me wel goed genoeg? Bla, bla, bla. Echt allemaal bullshit. Ik ga een weekend organiseren waarbij een aantal ondernemers laten zien wat zij de wereld te brengen hebben. Ik nodig jou van harte uit om dat ook te komen doen. En het mooie is dat jij kan jouw passie, jouw missie kan je delen met ons. En in natuurlijk een heel veilig een soort comfortzone, zeg maar. En toch ook weer niet. Je moet wel een beetje uit je comfortzone, maar wel, weet je, wel met gelijkgestemden. Ik noem het soulmates. Die naar jou luisteren. En waarbij jij uiteindelijk ook van hen kan leren. Doordat zij ook inspiratiesessies geven. Maar ook jij. Dus je mag in het veld gaan staan. En je mag vertellen aan ons wat je te melden hebt. En daarin gaan voelen en meters gaan maken. En dus ook voelen van, hé, maar ik kan dit. En hé, mensen die zeggen van, wauw, wat te gek wat je vertelt. Want wat jij te melden hebt is te gek. Alleen, wij hebben beperkende overtuigingen. En die mag je ook los gaan laten. Dat gaan we dat weekend ook doen. En het mooie hiervan is, ik noem het echt een win-win-win, is dat je dus ook van anderen dus inspiratie krijgt. Jij geeft jouw inspiratie aan ons. En daarbij worden er ook foto's gemaakt van jou of video's die je eventueel kan gebruiken op je website. Vaak als startende ondernemer heb je niet zo heel veel content om op je website te zetten. En dat is wel eens jammer. Omdat je denkt, ja, ik vind het ook wel eens leuk dat ik in een workshop, of ja, een workshop vind ik een klote woord, een inspiratiesessie bezig ben. En dat er dan hele gave foto's worden gemaakt. Hè? Dat jouw toekomstige klanten dat zien en denken, hé, hey, maar het is gek wat hij of zij doet. Moet je kijken, al die mensen eromheen. Dat zijn wij dus in dat weekend. Wij zijn jouw podium. Nee, wij zijn jouw publiek en jij mag op het podium. Dus ik zie eigenlijk alleen maar win, win, win. Want je mag je eigen content delen. Je krijgt mega inspiratie content van anderen. En daarbij wordt er ook nog beeldmateriaal voor je vastgelegd. We doen dit allemaal in een super tof landhuis in Ommen. Ik dacht, laat ik gewoon een waanzinnig landhuis boeken. Aan de rand van een bos. Uitzicht, echt. Als je 's morgens de deuren opengooit, dan hoor je alleen maar vogeltjes. En ben je gewoon meteen in de natuur. Eigenlijk in de natuur voel je ook, als je daar gewoon echt stil gaat staan bij jezelf, voel je ook gewoon wie jij bent. En wat je kan en wat je de wereld te bieden hebt. Je bent het eigenlijk de wereld gewoon verschuldigd. Kom onder dat maaiveld vandaan en laat jezelf gewoon zien. En wij gaan dat allemaal doen, dus wij voelen allemaal die spanning. Maar hoe gaaf is het op het moment dat je dat gewoon gaat doen? En dat je meters gaat maken en dat je gewoon vertrouwen gaat krijgen in jezelf. Dat je denkt, fuck it, ik ga dit gewoon doen. Ik ga die hele wereld laten zien. De halve wereld of wie dan ook. Ga ik laten zien wat ik allemaal kan. Ik vind het mega inspirerend. En ik heb er heel veel zin in. En mocht jij je geroepen voelen. Mocht jij denken, oh, dat lijkt me ook wel te gek. Dan neem dan contact met me op. En dan ga dan met ons mee. Met het Happy Soul Retreat. En dan hoop ik je te zien 21, 22 en 23 juni. Ik wens je voor vandaag een hele fijne dag. En ik hoop tot snel. Ciao.